crossen chasen. Pas maar op, want daar kom ik aan. Tot nu toe loopt het goed, alleen het weer hebben we vandaag helaas niet mee op zondag. Gisteren waren er toch 100 deelnemers die een prachtige route hebben gefietst door het Noord-Limburgse landschap. En vandaag hebben we routes door Brabant en een stukje Rijk van Nijmegen. Dus we mogen niet klagen, maar het weer had beter gekund. Het is de eerste keer dat we regen hebben. Ja, ik denk als we vandaag de 50 halen, dan mogen we blij zijn. Het weer is slecht. We hebben de stempelpost een uur langer open gehouden. Dus we kunnen ook zelfs nog een uur later starten. In de hoop dat het weer iets verbetert. Om iedereen toch zeg maar, tegemoet te komen in de deelname. Maar ik verwacht vandaag inderdaad helaas wat minder deelnemers dan normaal gesproken de 200 die we op zondag altijd hadden in de afgelopen jaren. Regen kun je niet thuis blijven, hè? Het zal wel een keer droog worden. En we hebben al die jaren meegedaan, dus nou ook. We doen rustig aan, stoppen af en toe om iets te drinken. Dus ongeveer 10, 12 km per uur leggen we af. Dus gaat goed. Die route die kreeg ik vanmorgen pas uitgereikt. Dus dat is de leuke verrassing van het fietsweekend. Je weet nooit van tevoren hoe de route loopt. Dus ja, volgens mij is vanaf maart inschrijven. Dus toen had ik me al ingeschreven. Want eigenlijk zou het in juni zijn. Maar ja, toen vielen de mussen van het dak. En nu ja, is het een beetje nat. Maar ik heb dit liever als 40 graden. Zie je mij, iedereen voorbij gaan. Racen, crossen, chasen. Pas maar op, want daar kom ik aan. Ja, we proberen door te zetten. Het is een jaarlijks evenement, dat is de bedoeling. We hadden het oorspronkelijk ergens eind juni, begin juli plannen we dat in het beste weekend. Alleen dit jaar was het 34 graden en kwamen we om van de warmte. En dan was het onverantwoord om door te gaan met 34 graden met mensen op de fiets. En nou ja, dan hebben we dit weekend gekozen en nou ja, krijgen we inderdaad regen getrakteerd. Ja, het zit niet altijd mee, maar voor volgend jaar gaan we er weer vol tegenaan om weer een mooi weekend neer te zetten.